kosbaar woord, die lewend woord. Heer, wij geven u vandaag toestemming om tot ons te spreken, om die woord te saaien in onze harten, Heer. En in Jezus naam belijden wij vandaag dat er vrucht zal zijn. Goeie vrucht. Vrucht die zal blijven. Vrucht die op zijn beurt weer vrucht zal dragen in Jezus naam. Amen. Prys God. Ons thema van vandaag is wees vervuld met de Heilige Geest. Ik was aan het bidden over Pinksteren en onze samenkomst vandaag en ik stel mij die vraag, wat wil die Heilige Geest vandaag doen? Wij herdenken Pinksteren, maar hoe moet het verder? Als wij kijken naar die wereld vandaag en die omstandigheden, wat wil de Heilige Geest vandaag doen? En is het zo dat Pinksteren is voor ons kostbaar. Daar is het begonnen, hè? Maar het is niet daar gestopt. De Heilige Geest heeft verder gewerkt. En het is opvallend in Handelingen, na Pinksterdag, lezen we ook soms dat de Heilige Geest was tegenwoordig en dan zeg hij daar, en zij werden allen vervuld met de Heilige Geest, na Pinksterdag. So Gods Geest stopte niet met werken bij Pinksterdag. En ook daarna vonden er wonderen tekenen plaats waar de Heilige Geest het woord bevestigde, die zij predikte. Ik heb een boek die door Eddie Hyatt geschreven is, dat is een professor die onderzoek deed naar Pinksteren over 2000 jaar van geschiedenis. En zoals ze in Engels zeggen, dat is een eye-opener. Vanuit die kerkgeschiedenis ging hij onderzoek doen en ontdekte hij dat in iedere eeuw vanaf Pinksterdag tot vandaag waren er gelegenheden waar God zijn geest had uitgestort. En elke eeuw, zelfs in die donkere eeuwen, vonden er wonderen plaats, spraken mensen in tongen, richtte God zich tot die mensen. En natuurlijk, in sommige gevallen werden zij dan op die brandstapel gedood, werden ze uitgebannen uit die kerk. Maar in iedere eeuw vinden wij het werk van de Heilige Geest terug. En dan is het niet altijd stil en zo, soms heel krachtig, heel overtuigend en met vele doorbraken tot gevolg. Nou wat als de Pinksterdag nooit bedoeld was om een eenmalige gebeurtenis te zijn. Ik merk onder Pinkstergelovigen dat wij ons zo vasthouden aan dit wat dan bij Pinksterdag gebeurd is, dat wij dit niet doorhebben, dat het nog altijd voortduurt. Dit was geen eenmalige gebeurtenis. Natuurlijk is de Heilige Geest toen uitgestort, maar hij is niet toen gestopt met werken. Hetzelfde wat hij deed bij Pinksterdag, is het daarna ook voor te gaan om te doen. Ik herinner me toen ik nog maar kort bekeerd was, of enkele jaren maar, en ik woonde een conferentie bij.
'n Pinksterkonferensie, dat was in Suid-Afrika geweest en daar was 'n voorgangersvrou die in kanker gewas in haar mond had, haar lip, dat was so in 'n bol. En sy ging naar vore voor 'n gebed, werd vir haar gebeden en die kanker viel eruit. Voor die oë van 2000 mense. Viel haar gewoon op die tapijt, gesond. Het is niet 2000 jaar geleden gestopt. Het duurt nog altijd voort. Nou wat als de Pinksterdag niet bedoeld was om een eenmalige gebeurtenis te zijn, dan moeten wij toch gaan vaststellen dat Gods Geest wel vandaag nog precies hetzelfde is. Zelfde kracht, zelfde tegenwoordigheid, zelfde leiding, zelfde overtuiging, zelfde wonderen en tekenen. Vele christenen denken dat de tegenwoordigheid van de Heilige Geest zich alleen soms manifesteert. Dat is een ander probleem. Zij denken, je moet in die kerk zijn om Gods Geest mee te maken. Of dat zal alleen tijdens de aanbidding zijn. Of alleen maar tijdens een crisis, want dan hebben wij God nodig en dan willen wij hem ervaren. Maar Gods Geest wil op ieder moment tegenwoordig zijn. Hij wil op ieder moment zich manifesteren. Natuurlijk is het soms spectaculair, maar niet altijd. Soms is het gewoon een influisteren met verregaande gevolgen. Waar Gods Geest jou waarschuwt, doe dat niet. Volg niet die weg. Rijd nu een andere weg vandaag. Treed anders op. En het kan heel subtiel zijn. En toch wanneer wij gehoorzamen, dan zien wij dat er enorme gevolgen kunnen zijn. In Johannes 14 vers 17 zegt hij is de geest van de waarheid. De mensen die niet in mij geloven, kunnen hem niet ontvangen. Nou, Jezus hier aan het woord. Want ze zien hem niet en kennen hem niet. Maar jullie kennen hem. Want hij blijft bij jullie en hij zal in jullie zijn. Zo mensen verwachten of hebben een verwachting dat wanneer ze naar de kerk komen, ze Gods Geest gaan ervaren. Gods tegenwoordigheid. Hè? Wanneer er voor hen gebeden wordt, dan gaan zij Gods werken ervaren. En dat is waar en dat is heel mooi. Maar Gods Geest is bij ons. Gods Geest is in ons. Hij is op ieder moment bij ons. Ik heb al meegemaakt dat ik herinner me in Zuid-Afrika, ik werk in een natuurpark, 21.000 hectare, bergachtig, bijna zoals Oostenrijk. Prachtig gebied en dat ik soms onderweg was met mijn pick-up, mijn 4x4. En dan ben ik bezig om God aan te bidden. Ik ben alleen op dat moment voor kilometers. Niemand kan mij horen, niemand ziet mij. En dan heb ik een gelegenheid. Ik ben onderweg ergens naartoe en ik kan bid God. En dat Gods Geest zo tegenwoordig wordt in die pick-up. Dat hij begint te huilen. Natuurlijk, niemand mag dat zien, hè. Maar dat zo kostbaar, zo tastbaar is. En dat ik ervaar dat er iets binnen in mij gebeurt. Maar dat is waar Gods Geest is, hè. Het is niet alleen bij ons, geeft niet alleen kippenvel, maar hij is ook in ons. Hij verandert ons van binnenuit. Toen ik Esther ontmoet had en ik was aan het bidden, te weten onze mijn vrouw, weet u waar God met mij sprak? Hier van binnen. Ik las het woord en God begon met mij te spreken en hij gaf mij bevestigen.
Nou, dat verregaande gevolge. Ja. Die zijn we 35 jaar later. Altijd getrouwd. En God is nog nooit van gedachte veranderd. Verregaande gevolgen, maar dat was gewoon in mijn geest. Een stille stem. Wij zoeken soms die spectaculaire. Maar als wij gaan gehoorzamen met dit wat God tegen ons zegt, en dit wat hij nu, of op dat moment in ons werkt, gaan wij die spectaculaire zien gebeuren. En ik kan niet verzekeren, wij hebben spectaculaire dingen gezien. Vele uitdagingen, maar ook doorbraken, overwinnen, gebedsverhoren, wonderen en tekenen, tegenstand, vervolgen. We hebben allemaal meegemaakt. Maar dankzij die Heilige Geest kwamen wij iedere keer eruit als overwinnaars. Hij zegt daar in Johannes 4 vers 17, de mensen die niet in mij geloven, kunnen hem niet ontvangen. Dus sommige mensen kunnen de Heilige Geest niet ervaren. Ze kunnen hem niet ontvangen, want ze herkennen hem niet. Zij moeten van hem niets weten. Maar wij kennen hem. En hij is bij ons. Als je straks in je auto staat, hij is bij jou. Hij is in jou. In de buurt of streek waar mijn schoonouders wonen, zij waren met 5 broers en iedereen had daar 1 of meerdere boerderijen. Allemaal Pinkstergelovigen. Mijn Esther haar opa was de eerste Pinkstergelovige in die streek daar geweest. En hier had hem enorm gezegend. Dat is een verhaal van een andere keer. Skaterrijk op het eind van zijn leven. Was brandarm opgegroeid. Maar er was een dierenarts die regelmatig op een van die boerderijen moest hij gaan werken met zieke koeien of schapen of wat ook al. En hij was niet gered. En hij kwam bij veel boeren op die boerderij. En er begon hem op te vallen. Je weet, de dieren werken niet altijd meer, hè? Dat is dus mensen. Ze werken niet altijd meer. Soms doen ze iets heel anders dan wat je verwacht of wil op dat moment. En dan begonnen die boeren te vloeken tegen de dieren en tekeer te gaan. Behalve op sommige boerderijen. En die dierenarts begon het op te merken. Zei bij die boer, wanneer die dieren zo doen, die blijft kalm. Die heeft vrede. Hier is iets anders. En hij begon zich vragen te stellen. En toen leerde hij die boeren kennen. Toen ontdekte hij, maar zij zijn wedergeboren christenen. En er kwam zo'n honger in zijn hart. En zij nodigde hem uit naar samenkomsten. En op een dag gaf hij zijn hart een Heer. En die volgende die hij te weten kwamen, was dat die mensen waren Pinkstergelovigen. Zij spraken in tongen. Zij geloofden in wonderen en tekenen. Maar hij had een probleem. Hij was een enorme, een intelligente mens geweest. En hij kon dit niet bij elkaar brengen. Hoe kan dat? Hoe kan het dat je een taal gaat spreken die je niet kent en Gods geest kwam op jou en hoe werkt het dan? Hij kon het gewoon niet uitpluizen daar. En dat bleef maar dieren werd voor hem gebeden, niets gebeurd.
Hy ging het ondersoek en niets gebeurd. En op een dag was hy in sy pick-up aan het rijden op die weg. En hy had daar gewoon genoeg van. Hy sê, Heer, ek begryp het nie, maar hier ben ek, as jy dit vir my wil doen, doe dit. Volgende moment, toe die Here my net gewees. In sy pick-up, om die frontale te spreek, en hy het later ook een gemeente gestig op een van die dorpen daar. Waar was die Heilige Gees heel die tyd? Hy was daar. Maar omdat hy niet erkend werd, kon er geen manifestatie zijn. Maar die moment toen hy God erkende, en erkende die Heilige Gees, toen gebeurde dat. In Efesiërs 5 vers 18 zeg hy, bedrink jy niet of word niet dronken, want daardoor verliest u de controle over uzelf. Wees daarentegen vol van de Heilige Geest. Nou, wij weten dat die Efesiërs, die opwekking daar plaatsvond, was ongeveer 20 jaar na Pinksterdag geweest. He. En dan schreef Paulus later die brief aan hen, zeg, word niet dronken van wijn, maar word vol van de Heilige Geest. Om vol te worden spreekt van een voortdurende actie. Vol worden, hè? Dat is iets wat binnen gebeurt. Dronkenschap duidt op een externe beïnvloeding of controle. Dat komt van buiten. Iemand neemt drank en dat heeft een handeling tot gevolg. Dus alsof iets van buiten begint beheer uit te oefenen, controle uit te oefenen. He. Waardoor die persoon op een zekere manier gaan doen en handelen en zich voelen. Maar om vol te worden, spreekt van een interne, voortdurende actie of controle. Iets gebeurt van binnen, die begint controle uit te oefenen, en als gevolg daarvan beginnen er zekere dingen te gebeuren. Komt er vrede, komt er overwinning, kalmte, komt er kracht, als gevolg van dit wat van binnen gebeurt. En om vol te worden, moeten we niet verkeerd gaan begrijpen, dit is niet alsof je die Heilige Geest kan verdelen, hij geeft maar een beetje, en dan geeft hij nog een beetje, en dan begint het te stijgen. Hè? Hij is een persoon. Om vol te worden spreekt daarvan dat hij een grotere ruimte in mijn leven kan innemen. Dat is vol worden. Je kan de Heilige Geest niet verdelen. Hij is een persoon. Dezelfde Heilige Geest van Pinksterdag wil ons elke dag leiden. Zoals hij dat deed toen. Hij is niet veranderd. Hè? Hij blijft gisteren, vandaag en tot in de toekomst hetzelfde, zoals Jezus, zoals de Vader. Zij zijn hier. Hij wil ons ook vandaag nog leiden. Hij wil ons ook vandaag nog vullen. Hij wil ons ook vandaag nog veranderen. De Heilige Geest bij ons en hij is in ons. Zijn we daarvan bewust? Want we kunnen hem niet zien, hè? Hoe gaan we daarvan bewust worden? Door het gewoon tegen onszelf te zeggen, God, de Heilige Geest is bij mij. Hij is niet ver. En dan komt er verwachting van de Heilige Geest. Wil je iets doen vandaag? Wil je iets tegen mij zeggen? Is er een schrift die ik moet gaan lezen? Moet ik voor iemand bidden? En wanneer ik daarvan bewust word, dan gaan we ervaren hoe dat Gods Geest begint om te werken. En door ons leven. Vervuld zijn is ook niet een eenmalige gebeurtenis, maar is voortdurend. Iedere dag.
dag toen ek gedoop werd en die Heilige Gees vir my kosbaar tot vandag was so heerlik geweest. Maar ek moet dag na dag moet ek opnieuw weer vervuld word. Moet Gods Gees opnieuw weer ruimte krijg in my lewe. Iemand heeft eens gesê, want wij lekken. Wij lekken. Ja, we leven in een wereld, hè. En ze leggen overal nagels. Dingen gebeuren. Wij horen dingen, wij zien dingen, we ervaren dingen en dan gaan wij lekken. Dan gaan we niet meer zo ervaren dat Gods Geest zo dichtbij is en dat is zo fijn en zoveel vrede en zoveel kalmte. Dan beginnen wij boos te worden, wij beginnen de gedachten te denken en ja, wij gaan lekken. En dit is een bevel ook aan elke gelovige. Ze wordt vervuld. Eigenlijk is dat geen optie. Hij vraagt niet aan ons, wil jij vervuld worden? Zij wordt vervuld. Wij als gelovigen hebben een opdracht van de Heer ontvangen. Om vol te zijn. Zodat wij kunnen zijn en kunnen doen dat wat hij van ons verlangt. En wanneer wij vol zijn, mijn broer en mijn zus, dat is heerlijk. Dingen gebeuren, komen veranderen, wij hebben impact, wij worden Gods stem, wij worden geleid. De Heer geeft van ons dromen en visioenen en hij stuurt ons naar mensen toe om te bedienen en wat ook al. Maar wanneer iemand leeg is, wat geef je dan? Wat geef je? Leegte, hè? Iemand die heeft eens gezegd, iemand die pijn gedaan is, doen anderen pijn. Je kan alleen maar geven wat je hebt. Zo leegte is, ga je leegte geven. Maar wanneer wij vol zijn, geven wij vanuit dat wat in ons is. Het is ook niet een eenmalige hoogtepunt, maar een voortdurende overgave aan God. Dag na dag. En dit is niet alsof je Pinksterdag en je erna. Als we in Handelingen gaan lezen, mijn broer en mijn zus, zien wij dat wat op Pinksterdag gebeurde ook daarna. Zelfde Heilige Geest, zelfde kracht, zelfde overtuiging, zelfde doorbraak. Natuurlijk, de Pinksterdag was spectaculair, hè? Maar die tekenen die daar plaatsvonden, vonden ook achteraf plaats. Want die Heilige Geest is gekomen om bij hen te zijn en in hen te zijn. We moeten onszelf die vraag stellen, wat beheert mij? Wat beheert u? Onze emoties, onze omstandigheden of de Heilige Geest? Wat beheert mij? We ervaren natuurlijk emoties. Wij maken omstandigheden mee. Maar beheert dat onze levens of de Heilige Geest? Het is zo fijn, zo lekker. Wanneer wij dingen meemaken. En die duivel denkt, nu heb ik jou. En God komt en hij geeft je een woord. En je hoort die woord. En je spreekt die woord uit. En je ziet hoe dingen veranderen. Wie was dan groter? De Heilige Geest. Niet die omstandigheden. Niet die emoties. Wanneer we ons zo stuk voelen. En Gods Geest komt en hij raakt ons aan. En dan begint vreugde uit te borrelen van binnen. Door wie worden wij dan beheerd? Door Gods Geest. Hij is groter dan onze emoties, groter dan onze omstandigheden, groter dan
planne van die bose. Hy is die almagtige. Deur die Heilige Gees is die wêreld geskaap. Hy was er. Dis die Vader, Soon en die Heilige Gees. Van daar tegenwoordig. Punt self ook die vraagstelling vervuld. God spreuke in my ook sy doel in my lewe. Hoeveel beloften hebben wel van die Heer ontvangen? Hoeveel keer hebben we wel in die Bijbel gelezen en dan ervaren iets spreekt mij aan? Of in samenkomst en lied sprak je aan of een tekst of een prediken. Wat hebben we daarmee gedaan? Is het gewoon weg? Dat zaad was gezaaid, hè? En nu kunnen een van 4 dingen gebeuren. Zaad gaan opgroeien, vrucht dragen, of die gaan gestolen worden, of die gaat door die doornen en distels versterkt worden, of die aarde gaan te vlak zijn. Die gaat opkomen en groeien en sterven. Wat doen we daarmee? Een tijd geleden was ik in dinsdagavond. Dat een bedstonden hier. En ik ging naar, dat was een aantal maanden geleden. En ik ging naar mijn bureau en ik knielde daar. Ik doe dat graag. Dat is maar hoe ik bid. Ik bid ook staande, zittende, loop, wandelende. Er zijn speciale momenten waar ik voel, ik kniel niet. Dat is gewoon iets wat van diep binnen mij komt, dan kniel ik voor mij zalig maken. En ik was aan het bidden en plots herinner de Heilige Geest mij aan een belofte van, of een profetie eigenlijk van jaren geleden, voor ik in die bediening ging. En zo, ik heb voor jaren daar niet aan gedacht, maar ik heb het op cassette ook hier, die profetie. En op dat moment besef ik, nu praat God met mij. Dat woord is niet verwaterd, hè? Het is nog eeuwig krachtig, als wat het meer dan 35 jaar geleden was. Maar ik begon te bidden en ik zei, Heer, wat moet ik hier? En ik ervaar hoe die Heer begin dingen mij doorgeven en ik begon te bidden. Ik ervaar hoe die Heer mij een vraag stelt. Ben jij bereid om dat en dat te doen? Ik zei, ja, Heer. Niet direct, hè? Eerst nadenken. Want het kost iets. Maar ik antwoordde. En ik zag hoe dat God onder deed daarna. Dingen die niemand anders kon doen. Dit God. Op dat moment. Waar was de Heilige Geest? Hij is bij mij, maar hij was in mij. Dat God bestaat er geen tijd. Dat het 35 jaar geleden was of vandaag. God spreekt dit en het is er. Als wij maar willen meewerken, hè. Vervuld zijn, spreek ook van meedoen of meegaan. Meewerken. Weet je, Gods Geest is een gentleman. Hij wil ons vullen. Hij wil die ruimte innemen. Maar hij gaat het niet tegen ons in doen. Als wij meer doen, meer buigen. Het is zoals een boom is in die wind waait en die takken buigen. Zo komt Gods Geest en hij wil werken en wij moeten met hem meegaan. En als wij met hem gaan meegaan, gaan we die resultaten zien. Wij gaan die doorbraken zien.
Jare gelede was ek tydens 'n vakansie in Suid-Afrika enorm siek geword. En voor 2 weke kon ek byna my kamer nie te buiten. Wat doe jy dan? Ek had alleen Bybel om te lees en dan het ek 'n boek om te lees en kon bid. Dat kon ek doen. Maar agteraf vond so 'n doorbraak plaas. Die tyd ek daar alleen was met God, kon God my vul. In 'n bepaald moment, toe kwam het eruit. Begon die dinge te gebeur. In Romeine 8 vers 14 sê hy, iedereen die deur Gods Gees word geleid, is 'n kind van God. So dat is ook 'n bewys van ons Christendom. Wanneer Gods Gees ons vul, en hy maak ons vol, dan gaan mense sien dat wij Christene zijn. Sy gaan die tekene sien. Sy gaan sien dat jy anders bent. Selfde dinge gebeur miskien met jou as met ander mense, maar jou reaksie is anders. Wanneer jy bid, gebeur er dinge. Wanneer jy geloof, dan gebeur er dinge. Wanneer jy op het woord gaan staan, dan blyf jy staande. Eens iemand gehoord, die vertel hoe dat die in God geloof en die staat op het woord en op een bepaald moment gebeurt er iets. En die sê, ja, die geloof ek toch nie meer. Iedereen die door Gods Gees word geleid. Van waar leid hy my? Van binnen. Want hy woont in my. Ek gaan met my gees ervaren. Ek gaan een tekst miskien lezen en ek ga ervaren, nu praat God met my. Of er is een profesie en dan weet ek van binnen, het is vir my. Of er is een prediker of een lied die gesongen word. En dit spreek my aan van binnen, hè. Ek weet, nu praat God met my. Dit is die leiding van Gods Geest. En dit spreek ervan dat jy kind van God bent. Jy kent hem. Jy kent sy stem. You're on speaking terms. Kent u dat uitdrukking? Jy kan tegen die goeiedag zeggen. Dus het is nie dat die Heilige Gees een kant binnenkom en jy vertrek langs die ander deur, hè? Nee, er vind communicatie plaats. De Heilige Geest is niet alleen een kracht of een invloed, maar een persoon die ons kan leiden in grote besluiten, maar ook in alledaagse keuzes die wij moeten maken. Zoals hy 'n handeling het. Op 'n bepaald moment sê die Heilige Geest aan die leiders en die gemeente Antiochië, sonder die Paulus en Barnabas voor mij af. En wij weten niet hoe dat gebeurde. Was het een profetie geweest? Was dat gewoon een overtuiging die zei, dan weten we niet. Maar Gods Geest deed dat. En wat waren die gevolgen, hè? Heel die toenmalige wereld werd voor God gewonnen. Paulus ging zijn zendingsreizen en ja, al de rest is geschiedenis. Maar waar is het begonnen? Die Heilige Geest sprak. Hij kan ons dus richting geven en helpen om gevoelig te raken, ook voor Gods stem. Geloof je dat die Heilige Geest wil dat u zijn stem gaat kennen? God is een pratende God, hij is een sprekende God. Je ziet soms dat mensen zoeken contact met elkaar. Hè? Ze gaan samen koffie drinken of goeiedag zeggen, kennis maken, soms bij de buren of wat ook al. Waarom doen zij dat? Zij willen kunnen communiceren. En toch een kennismaking plaatsvinden voordat je iemand beter kan herkennen. Hè? Maar zo wil die Heilige Geest ook dat wij zijn stem gaan herkennen.
En die Heilige Gees gaan poging na poging aanwenden om met jou kontak te maak. En sê, hi, ek ben hier. En jy gaan hem miskien ervaren in jou gees, of jy gaan hem in skrift, in tekst, gaan jy ervaren, het is precies asof dit my aanspreek, of een lied, die jou aanspreek, en jy krijg, het is asof ek, dit doet my iets, dit doet my iets. Het is die Heilige Gees, die daar aan die deurklop sê, ek wil myself bekendstel. Ek ben by jou, ek woon in jou, maar jy ken my nie. Daarom ervaar jy my nie. So dikwels heb ek geprobeer om met jou te praat en jy te leid, maar jy kende my nie. Gods Gees wil zich aan ons bekend maken. We kunnen niet geleid worden door iemand naar wie we niet luisteren. Toch waar, hè? We zien het met die politieke partijen. Elkeen heeft zijn favoriete politieke partij. Meestal, hè? Luister je naar die andere partijen? Nee? Interesseer je niet. Wat zij zeggen, daarna luister je. En wij gaan niet geleid worden door iemand naar wie wij niet willen luisteren. Als wij naar Heilige Gees willen luisteren, dan zullen wij zijn leiding ervaren. Wij moeten leren om gevoelig te worden voor zijn stem. Hoe gebeurt dat? Door eeuwig te luisteren voor wij grote besluiten nemen. Gewoon onszelf die vraag stellen. Heilige Geest, wil u iets tegen mij zeggen? En waar luisteren wij dan? Van binnen. Het zijn niet altijd gedachten, soms. Het zijn niet altijd een stemmen die wij horen, soms. Meestal is dat gewoon dat overtuigen hier van binnen. En ook terwijl wij bidden. God is een sprekende God. Nu gaan wij bidden. Tot de Heer. Denken wij dat hij iets terug te zeggen heeft? Waar was ik? De Heilige Geest wil zich aan ons bekendstellen. Hij wil dat er gesprek plaatsvindt. Ook wanneer wij bidden, heeft hij iets te zeggen. Soms hebben wij een heel uur of 2 uur van bagage die wij op de Heer willen afladen. Hè? En dan denken wij, hij heeft niets terug te zeggen. Omdat wij niet luisteren. Of wij hebben alles gezegd en zeggen, oké, Heer, tot morgen. Hè? En dan, ik kan me bijna voorstellen, de Heer zegt, ik heb ook iets te zeggen hoor. Ik wil jou raad geven, ik wil jou wijsheid geven. Ik wil jou vertellen hoe dat je dingen moet hanteren. En je bent gewoon weg. Dus wil iemand, ik denk die batterij is. Oké, dan gaan wij er zonder. Maar dus zoals iemand die naar de dokter gaat. En nu gaat hij van alles gaan uitleggen tegen die dokter. Ook maak van dit mee en pijn hier en pijn zit Gunter en nadat wij alles verteld hebben. Oké. Nadat wij alles verteld hebben tegen die dokter, zeg je oké, tot morgen hè. Moet je vertrekken. Die dokter zou ook zeggen, ja wat is fout met die? Ik wil je vertellen wat om daar te doen, welke medicatie die moet pakken en die is gewoon weg. Weet u, uw leven kan veranderen gewoon door te luisteren. Geef God een kans. Geef hem gelegenheid om ook met u te spreken. Weet u, dat is een gevolg van Pinksterdag, want de Heilige Geest is in ons komen wonen. En hij wil communiceren met ons.
Pinksterdag was in begin, nie het einde. Dis 'n lewenstyl en nie 'n gebeurtenis. Dit is veronderstel om ons lewens dag na dag na dag te beïnvloed. Die krag van Pinkster is bedoeld om verder te gaan, nie om nu en dan besocht te word. Soms gaan er jaren voorbij. Iemand heeft een ervaring met God, met die Heilige Geest, en dan is het alsof die tank is gevuld, en nu kan ik verder. En 3 jaar later is die tank leeg. Nu moet die weer gevuld worden. Mijn broer en my sus, ons Gees wil iedere dag met ons delen, met ons werken, communiceren naar ons toe. Die tank moet gevuld blijven. Elke dag. En dan gaan wij dit merken ook, dan ga je niet zonder nacht blijven staan. Hè? De kracht van Pinkster is bedoeld om verder te gaan, niet om nu en dan bezocht te worden. Tekenen van een geestvervuld leven. Wat zijn die tekenen? Het gaat om een voortdurende transformatie. Wanneer wij vol zijn, dan zal er verandering zijn. Er zal groei zijn in de vrucht van de geest. Er zal een groter bewustzijn van Gods tegenwoordigheid. Dingen zullen gebeuren. Er zal vrijmoedigheid zijn om ons geloof uit te leven. Vraag is, hebben wij Pinksterdag tot een historische herinnering herleid in plaats van een dagelijks levensstijl gemaakt? Hoe denken wij aan Pinksterdag? Is het iets die alleen maar 2000 jaar geleden gebeurd is? Of is het iets die ook vandaag een impact heeft? Uitwerking heeft in mijn leven. Hoe kunnen wij dagelijks een geestvervuld leven hebben? Ik wil enkele punten hier noemen. Ten eerste, heb een dagelijkse tijd van overgave. Dit is goed om het misschien enkele minuten elke dag vrij te maken. En mijzelf te vragen, is er iets in mijn leven waar God geen toegang toe heeft? Die ik moet overgeven aan hem. Wij moeten bereid zijn en bidden om door hem geleid te worden. Als wij eerlijk zijn, mijn broer en mijn zus, dan zijn er soms momenten dat wij niet geleid willen worden. Hè? Wij willen ons eigen wil doordrijven. Wij willen ons eigen zin doen. En dat zijn die momenten waar we een gelegenheid hebben om vol te worden. Die overgave te doen en gewoon bereid te zijn door hem geleid te worden. Ten tweede, beoefen dit om in het woord te blijven. De Heilige Geest spreekt door de Bijbel en daarom is een geestvervuld leven altijd een leven die op het woord gericht is. Beoefen dit om in het woord te blijven. Weet u, als iemand zegt, ik ben vol van de Heilige Geest en er is geen woord, je hoort geen woord, je ziet geen woord in die, is die niet vervuld met de Heilige Geest. Pardon. Want de Heilige Geest is de auteur van het woord. De Heilige Geest maakt het woord levend, maakt het woord krachtig. De Heilige Geest geeft de vrucht van het woord. En als het woord er niet is, dan zijn we niet vervuld. Als dat
eerbied, dat ontzag voor het woord er niet is, dan is er ergens een kortsluiting, waardoor Gods geest ons niet kan volmaken. Weet u, in jou bediening ga je door seisoenen, hè? En er was een seisoen in my bediening waar ek heel veel gesprekke hadden met mense. Soms voor uren om mense te helpen. Soms die bank, een ander huis, die stond so in die hal. En soms zaten sy so op 'n ry om op die bank te wag. Bijna zoals een spreekkamer van die dokter. Maar dat was gewoon een seizoen. En God werkte, er was gezegend, er was gesalfd geweest. Maar weet u wat heb ik gemerkt? Dat bij mensen, of dat mensen op gesprek komen, zij worden bediend, zij worden geholpen, zij worden vrijgezet, wat ook al. En dan vertrekken zij en 2 weken later zetten ze er weer. En dan is het precies alsof een dokter die medicatie helpt niet. Dan denk ik, oké, kom, we gaan iets anders proberen. Geef een nieuw voorschrift. En die wordt geholpen en is gezegend. 2 weken later zijn die er terug opnieuw. En dan denk ik, oké, er moet een manier zijn. Zo, kom, we gaan vanuit een andere hoek proberen. Hè? We gaan foto's trekken. Kinesist. En op dat moment dan voel je zich goed en is gezegend. 2 weken later, zelf. En weet je wat heb ik ontdekt? Als mensen geholpen worden en ze zijn gezegend en ze gaan niet met het woord verder. 2 weken later zitten ze er weer. Als het woord niet voor hen waar is. Als zij niet gaan blijven bij het woord. Gaan staan op het woord. Het woord beleiden. Het woord memoriseren. Het woord gaan bidden. Dan is het alsof die tank loopt leeg. Daar zit een grote lek. Wij kunnen niet zonder het woord. Het woord zal jou helpen om je tank vol te doen. Dat die auto kan blijven lopen. Hè? Beoefen ook een gevoeligheid voor de inspraak van de Heilige Geest. Word er gevoelig voor. Ik weet wanneer Gods Geest met mij praat. Hoe weet ik? Ervaren. Door goede en kwade dagen. Soms heb ik hem geïgnoreerd. Tot mijn eigen schade en schande. Hè? En dan leer je later, het is beter om te luisteren. Je leert zijn stem kennen. Ignoreer hem niet. Gehoorzaamheid maakt ons gevoelig. Wanneer wij leren luisteren naar hem, gehoorzamen, dan leren wij zijn stem kennen. Maar ook het omgekeerde vindt plaats. Als wij niet gehoorzamen, niet luisteren naar hem, dan zullen wij ongevoelig worden. Voor de stem van de Heilige Geest. Soms gebeuren er dingen met christenen en dan denken wij, maar heeft God hem niet gewaarschuwd? Je hebt die Gods stem niet gehoord. Nee, dit gaat gewoon naar geen acht opgeslagen. Omdat die gewend is om niet te gehoorzamen. Laat ons niet een moment zoeken, maar een dagelijks levensstijl. Weet je, soms hebben wij behoefte dat God ons niet zal aanraken. Hè? Ik heb het ook soms. En vanuit zijn genade doet God het soms. Maar dit is zo noodzakelijk dat het niet daarbij zal blijven, maar dat het een dagelijks levensstijl zal worden. Waar wij de Heilige Geest zal toelaten en zal uitnodigen
om ons vol te maak, sodat my vol kan blywe. 'n Geesvervulde lewe is nie 'n volmaakte lewe, maar 'n lewe die geleef word in afhanklikheid van die Heilige Gees en oorgawe aan die Heilige Gees. Dit is nie omdat iemand vol is van die Heilige Gees dat hy 'n superwese is, dat hy volmaakt is, dat hy geen foute begaan. Spreek alleen maar van dat hy afhanklik is van die Heilige Gees. Die weet dit. Dat hy oorgegewe is aan die Heilige Gees. Dat hy bereid is om te luister en te gehoorsaam. Ten laatste, die Heilige Gees wil ons elke dag leide. Degene die getrouwd zijn, of oudgetrouwde, ergens een vriend of vriendin gehad, kan je nog herinneren hoe dit was, om voor een dag lang niet tegen elkaar te praten? Ja, was alsof die deur van die vlieg open stond, heel de dag. Hoe zeg Erik, wel beeld, maar geen geluid, hè? Hoe is dat? Niet fijn, hè? Wel, de Heilige Geest wil ons elke dag leiden. Hij wil elke dag met ons omgaan, met ons communiceren. Hij wil ons elke dag vullen. Hij wil ons elke dag veranderen. Als wij hem niet weerstaan, maar met hem meewerken, dan zullen wij ervaren dat wij steeds meer gevuld zullen zijn met de Heilige Geest. Niet weerstaan, maar meewerken. Dan heeft dat gevolgen. Gaan wij niet meer lekken. Wij gaan ervaren dat hij steeds meer controle ook over ons heeft. Van binnen. Mijn broer en mijn zus, die afgelopen tijd ervaar ik zo dat Gods Geest is zo bezig om ons, ik wil bijna zeggen, terug te brengen naar die basis. Wij leven in een tijd waar er nog nooit zoveel kennis geweest is. Zoveel beschikbaar, via YouTube, via boeken, Snapchat, TikTok. TikTok, in mijn tijd was er nog wat TikTok. Het evangelie, de geestelijk is zo beschikbaar. Maar als wij eerlijk moeten zijn er meer christenen vandaag die echt toegewijd zijn aan God? Stel maar een vraag. Ik ervaar, God wil ons terugbrengen naar die basis. Al die dingen zijn goed. Maar als ik u vandaag moest vragen, hoe lang geleden heb je stem van de Heilige Geest gehoord? Heb je hem gehoorzaamd? Heb je resultaten gezien? Daar draait het om. Ik wil u vragen vandaag dat wij samen als gemeente ons erop gaan richten om de Heilige Geest niet te weerstaan, maar met hem mee te werken. Ik geloof, de Heer heeft zoveel meer die hij in en door ons heen wil. Door iedereen van ons. Zoveel doorbraken moeten nog gebeuren. Antwoorden moeten nog gebeuren. Weet niet wie van u dat film gezien, Kruisende Asfaltjungle, hè? Van David Wilkerson. En weet je waar was het begonnen?
Kan jy dat nog herinner? Sal ek jou inligting, vertelling? Want ek heb die boek gelees. Dan kom jy meer te wete dan in film. Hy was gewend geweest om, hy had niet veel slaap nodig, dus hy keek toch nie vroeger ochtenduren tv's. Hy was een prediker. En op een dag sprak God hem aan. En God zei tegen hem, ek wil tyd met jou doorbring. Ben jy bereid om die tyd die jy nie TV geef, aan my te geef? Is oké, Heer, ek sal dit doen. En hy begon die tyd te gebruiken om tyd met God door te bring, om te bidden, om te Bybel te lees. En tydens een van die sessies, toe zag hy een foto in die krant. En ervaarde, ging over een gerechtszaak, sê, ek voel ek moet naar daar gaan. En hy kwam by die gerechtszaak, en hy probeerde om tussen beide te komen, natuurlijk dat liep niet goed af. Maar iemand anders, een bendeleider, zag zijn foto achteraf. Want er was een journalist, een reporter, die daar een verhaal maakte van die prediker die daar kwam problemen maken. Zijn foto kwam in de krant, die bendeleider zag dat, en later op straat kwam hij hem tegen. En die man is tot bekering gekomen. Hij is een oude reis geschiedenis. Daar het is die bediening van 10 Challenge ontstaan die vandaag wereldwijd is. Waar was dit begonnen? Toen hij begon om naar de Heilige Geest te luisteren. God heeft voor elkeen van ons een bediening. Iets wat alleen ik kan doen en alleen u kan doen. Maar dit gaan voortkomen vanuit ons tyd met God. Om naar hem te luisteren, niet tegen te werken, maar mee te werken. Amen. Onze Vader, ek bid vandaag voor ons gemeente. Bid Heer dat u ons zal helpen. Om u alle ruimte te geven. Uw Heilige Geest alle ruimte te geven. Om met uw Geest mee te werken. Om gevuld te zijn. Iedere dag. En bid ook Vader dat wij onderscheid zullen maken. Tussen dit wat van u is. En dit wat niet van u is. Bid voor elk lid van ons gemeente, Heer. Elke persoon die deze boodschap misschien zal beluisteren of bekijken. Heilige Geest, openbaart u zelf aan ons. Elkeen van ons. Openbaart uw wil aan ons. Spreek tot ons. Spreek met ons. Leid ons, Heer. Vult ons. Verandert ons. Zodat wij alles kunnen doen en zijn die u wilt dat wij zullen doen en zijn. Ik bid vandaag ook voor ons gemeente. Ik bid voor die bescherming, Heer. Waar zij ook al zijn, dat u ook zal voorzien in al onze behoeften, dat u rijkdom en heerlijkheid, of dat het lichamelijk is, of geestelijk, maar dat u dit voor ons zorgt. Lichaam, ziel en geest, Heer. In Jezus' naam. Dank u daarvoor. Amen. Amen. Heer zegent u. Dan is er koffie.